o God. Pour t'élever, Om je omhoog te heffen. pour t'adorer, Om je te aanbidden. pour te louer, Om je te prijzen. pour te célébrer. Om je te omhoog te heffen. Parce que c'est toi, éternel Dieu, qui es digne Want u bent het waard de recevoir tout l'honneur, éternel. om alle eer te ontvangen. L'apôtre a dit, à qui irions-nous encore? De apostel heeft gezegd, naar wie moeten we anders gaan À qui kijken? irions-nous? Naar wie moeten we anders À qui? gaan? Naar wie? Dans ce monde, In deze wereld il n'y a personne. is er niemand. À qui irions-nous? Naar wie moeten wij gaan? Car c'est toi Omdat u qui as les paroles heeft het woord qui nous donne la vie. die ons het leven geeft. Pas n'importe quelle vie, Niet zomaar een leven, mais tes paroles éternelles maar uw woord, o God, nous donnent la vie éternelle. geeft ons het eeuwige leven. Oh, voilà pourquoi Zie daarom, nous désirons cet après-midi wij het lust hebben deze d'être près middag de ton trône, om dicht bij uw troon te zijn. plus près de toi, Seigneur. Veel dichter bij u, o God. Comme l'apôtre Jean Net als apostel Johannes, dormait sa tête toen hij sliep met zijn hoofd sur ta poitrine, éternel Dieu. op uw borst. Aujourd'hui, oh Père, Vandaag, o Vader, nous venons, Papa, komen wij mikuna biso na tolo na yo. met onze hoofd op uw borst. Toyoka ndenge motema no ezobeta Om te horen hoe uw hart aan het kloppen is. na ritme ya bolingo nzambe, Het ritme van liefde, God. na ritme ya compassion, Seigneur, In een manier van compassie. na ritme ya amour, oh Dieu. Een ritme van liefde. Oui, Ja, tu es levé comme na yo, Jésus. wij verheffen uw naam, God. Tu es levé comme na yo, Jésus. Wij verheffen uw naam, God. Tu es levé comme na yo, Jésus. Wij verheffen uw naam. Dans les cieux, In de hemel, sur la terre, op aarde, sous la terre, onder de aarde. il n'y a point de Dieu comme toi. Er is geen God zoals u. Tu es incomparable, U Dieu. bent niet te vergelijken. Tu es le créateur de toutes choses. U bent de schepper van alles. Le monde a été créé par toi. Alles is geschapen door u. C'est toi qui as tout créé, éternel Dieu. U heeft alles geschapen. Et tu as donné l'autorité dans l'homme En u heeft de autoriteit gegeven naar de mens. pour gérer toutes les créations. Om alle schepsel over te regeren. Oui, papa. Ja, Vader. Oui, papa. Ja, Vader. Dolobi, sois le We kumza. zeggen, ontvang alle eer. Soignons son sang. Ontvang alles van ons. Le kume monina yo, éternel Want Dieu. al het eer behoort tot u. Le kume zapona yo, tata. Al het eer behoort tot u. Nyoso ekumbama. Dat alles knielt. Pemi no wetakola. En laat monden getuigen. Eza na nzambe moko kaka. Dat hij er één God is. Osami palete. Geen twee. Je connais un seul Dieu Er één God. qui a été souffert à la croix, Die is gaan leiden uit de descendu dans la séjour des morts, Hij is ook naar beneden sorti le troisième en jour, de derde dag weer rijdt vainqueur. als een Il overwinnaar. est vivant, Hij is il leven. est vivant. Hij is leven. La Bible déclare Bijbel la verklaart. clé de la mort, De sleutel la van clé de la séjour des morts de sleutel van de est entre tes mains, is in uw mais la handen. clé de la vie En de sleutel van est entre tes mains. is in uw handen. Oui, éternel Dieu, Ja, Heer God. c'est toi qui as le pouvoir U heeft het macht de la mort van de dood et de la vie. en van het leven. La mort De dood ne pouvait même pas te kon retenir. u niet tegenhouden. La terre De ne duivel pouvait pas te retenir. tegenhouden. Parce que la vie a été descendue dans la séjour de mort. Is naar beneden Son nom c'est Jésus. L'homme de Galilée. C'est pour toi Het is voor que u. nous sommes là. Dat wij hier C'est zijn. pour toi Het is voor que u. nous sommes là. Dat wij hier Nous zijn. savons Wij et weten nous avons un Dieu dat wij een God hebben. qui est incomparable de tous les dieux. Die te vergelijken is met andere goden. Jésus, Jezus, l'homme de Galilée. de man van Galilea. Jésus, Jezus,
parole Het woord oyekomaki nzoto. dat lichaam heeft gedragen. Jésus, Jezus, l'homme de man, et Christ, Christus, la divinité de Dieu. de heiligheid van God. Jésus-Christ, Jezus Christus, l'homme de man qui a dépouillé l'ennemi. die de vrouw heeft vernietigd. La Bible déclare De Bijbel verklaart l'ordonnance que nous condamnons. dat ieder persoon, Cet homme Jésus dit man l'a Jezus, déchiré. heeft het gescheurd. Cet homme Jésus Deze man a Jezus livré l'ennemi publiquement en spectacle. heeft de vijand geëxposed Et l'a dépouillé en heeft hem de toute vernietigd autorité. van alle autoriteit. Jésus, Jezus, Jésus, Jezus, Jésus, Jezus, Jésus. Jezus. Est-ce que l'Église Toko a élevé un nom de ce temps? Kan de kerk de naam van deze man omhoog heffen? L'instrument de Kimia We zijn allemaal rustig. et Ingongo Nabiso et Zokondo pour élever le nom de En onze Jésus. stemmen gaan de naam van de Heer omhoog heffen. On nous dit élevons le nom de Jésus. Zij laten de naam van Jezus omhoog heffen. Je dis élevons le nom de Jésus. Zeg, laten wij de naam van Jezus omhoog Il a heffen. reçu un nom Hij heeft de naam qui est ontvangen au-dessus de tout le nom. boven alle namen is. Afin que dans son nom, Want in zijn naam tout genou fléchisse alle et knieën toutes les langues confessent. alle talen zullen Commence à confesser begin que Jésus-Christ est Seigneur. Jezus Christus Commence à confesser begint te que verklaren. Jésus-Christ est roi. Jezus Christus koning. Commence à confesser Te verklaren. que Jésus-Christ, Jezus Christus il est tout pour nous. alles voor ons is. Oui. Ja. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Merci Père éternel. Dank u wel, Vader. Merci pour ta gloire. Dank u voor uw geloof. Et merci pour ta présence. Dank u voor je aanwezigheid. Emmanuel est présent. Emmanuel is aanwezig. Je réalise que tu es présent. En ik realiseer dat u aanwezig La bent. Bible dit De Bijbel zegt, Emmanuel, Emmanuel, Dieu God parmi les hommes. tussen de mensen. La Bible dit De Bijbel zegt, là où waar deux ou trois sont réunis à son nom, of drie mensen zijn samengekomen in zijn Dieu naam, est au milieu d'eux. is God midden hun. Oui, je sais que Emmanuel est au milieu de Weet nous. dat Emmanuel midden Je n'ai ons pas is. besoin qu'on me le dise. Het hoeft niet Mais verteld je te sais. worden, maar ik Je weet, ne crois pas. ik geloof het niet, Mais je sais. maar ik weet het. Comme Job a dit, Zoals Job heeft je gezegd, sais ik que weet mon rédempteur dat mijn est redder vivant. leeft. Oui, je sais Ik que weet Emmanuel dat est parmi Emmanuel nous. midden Oui, ons je is. sais Ik que le weet Dieu dat est au milieu de nous. midden ons Oui, is. je sais Ik que weet Jésus dat est au milieu de Jezus nous. midden ons is. Sois Dieu. Ontvang alle eer. Merci Seigneur. Dank u wel, Jezus. Gloire à toi, Seigneur. Glorie naar u. Emmanuel.
Acclamons Jésus, acclamons Jésus, acclamons Jésus, l'homme de Galilée, Jésus-Christ est installé de sa grâce pour tout dans la vie. Amen. Est-ce que nous devons pouvoir acclamer Jésus? Que le maître Jésus. Jésus, Jésus. Jésus. Yes,
Et puis, vous devez acclamer Jésus. Ik ben ook aan het Jésus. Jezus. Jésus. Jezus. Jésus. Heer Jezus. Gloire. Glorie. Merci. Merci. Donc, comment ils ont pas en Zambalola? Laat al de eer naar de Heer gaan. Oyo asali biso grâce. Hij die ons het genade heeft gedaan Pona kotelema lisusu liboso kolwana panga. om hier te kunnen staan. Je suis qu'un simple ministre de Dieu, Ik ben een simpel minister van God, ambassadeur de Christ. een ambassadeur van Christus. Et je suis condamné à défendre mon pays. En ik ben mijn land aan het vertegenwoordigen. Et je suis condamné à défendre mon royaume. En ik ben mijn koninkrijk aan het vertegenwoordigen. Un ambassadeur, Een ambassadeur c'est quelqu'un qui parle de son pays is iemand die spreekt over zijn land ou de son royaume. of over zijn koninkrijk. Et nous, en tant que serviteurs de Dieu, En wij als dienaren van God je suis condamné à parler pour mon maître. ben ik verplicht om te spreken over mijn meester. Seigneur Jésus, prends la place de roi. Jezus Christus, neem uw plaats als koning. Utilise-moi comme un simple instrument Gebruik ons als simpel que instrument. tu as choisi U heeft gekozen pour parler om à te ton peuple. spreken tot uw volk. Seigneur, Heere Jezus, utilise ma bouche. gebruik mijn mond. C'est ma bouche, Mijn mond, mais les paroles viennent de toi. maar de woorden komen van u. Au nom de Jésus, In de naam van Jezus je dis Amen. zeg ik amen. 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 Alléluia. Halleluja. Zambe yalola azalokumu. Laat de Heer geprezen worden. Zambalola akumi sama. Laat de Heer geprezen worden. Et yemota salibiso grâce tozala no esi. Hij die ervoor heeft gezorgd om hier te kunnen zijn. Nani anesema kozala parmi biso na après-midi. Wie is in vreugde om midden ons te kunnen zijn? Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, Et eza na bato ebele lelo oyo tozoloba. er zijn heel veel mensen op dit moment Baza na bahôpitaux. die in de ziekenhuizen Me zijn. ngai na yo Maar wij allemaal nzambe asali biso ngolu. heeft de Heer de genade Toka gedaan kozala na présence na ye. om in zijn aanwezigheid te kunnen Toka zijn. koprier ye. Om te bidden, Toka kolowe ye. om hem te Mpona prijzen oyo nyonso asaleli biso. voor alles wat hij voor ons heeft Alobi gedaan. merci à mon pasteur Ik zeg lelo dank u wel tegen mijn pastor mpona temps oyo apesi voor de tijd die hij heeft gegeven naloba na part na nzambe. om te spreken. Et merci mpona bafidèle peuple de Dieu nyonso. En ik dank ook ieder persoon, Et bino oyo ozozala na biso toujours ensemble. u die met ons hier aanwezig bent. Tika ete nzambe alola pambola bino. Laat de Heer jullie zegenen. Nalingi nalobela na terme moko. Ik wil spreken over een thema. Nalobelaki yango na ligne. Ik had het online over gesproken. Nalingi lelo nalobela yango et na expliquer d'autres choses dans la profondeur. En ik wil andere dingen de diepte gaan uitleggen. Il y a des fois na ligne tozalaka vraiment na tenté. Online hebben we vaak niet zo genoeg tijd. Et outi mosala Je komt van werk, bana kinderen, activité mosusu. activiteiten. Et ozokima mbangu lokola cheval Dus je rent snel als een paard. po okokisa badevoir ya journée. Om de dingen te doen wat je moet doen. Et yango nalobi lelo Dan heb ik gezegd vandaag nalobela na thème oyo nalobelaki na ligne wil ik spreken over het thema waar ik heb sur gesproken. les actes des apôtres. Over de handelingen van de apostelen. Thème na biso ya après-midi ya lelo Het thema van deze namiddag, ezali les actes het zijn de handelingen des apôtres. van de apostelen. Alléluia. Et livre oyo ya actes des apôtres En de boek van handelingen est comment mis après ba évangile. is geschreven na het evangelie. Donc ntango Christ aye Dus toen Christus was gekomen, kobanda na Matthieu, vanaf Matthäus, na Marc, Marcus, Luc et Jean, Lucas, Johannes, ezolobela makambo oyo Yesu asala. ze spreken over wat Jezus heeft gedaan. Et après ba évangile En na het evangelie et Bible ebandi na misala ya bantoma. begint de Bijbel te spreken over het werk van de apostelen. Pourquoi Waarom? les actes des apôtres? Waarom de handelingen van de apostelen? Christ afandaki na badisciple pendant 300 et demi. Christus zat met zijn discipelen 3,5 jaar.
Et abandonner qu'on préparer pour la mission. En hij was hun aan het voorbereiden voor hun missie. Parce que Christ savait. Want Christus wist Et je suis dans ce monde. dat ik ben hier op Pas aarde pour l'éternité. niet voor Et altijd. je suis venu Ik ben hier gekomen travailler om te et je werken vais retourner dans ma place. en ik moet teruggaan naar mijn plaats. Et je dois préparer Ik moet un voorbereiden groupe de gens een groep pour mensen avoir relève via ma cambo. Oh, on a coupé ça. om dingen op te pakken van wat ik aan hun geef. Les disciples de Jésus, De discipelen van Jezus, ils ont formé pendant 3 ans et demi. ze waren gevormd voor gedurende 3,5 jaar. Et Bible est lobby. En de Bijbel zegt, Et comme Christ a banni mission, toen Christus met zijn missie was begonnen, et ça veut dire la foule est belle à Kolanda. er waren heel veel mensen die hun aan het achtervolgen Mais waren. parmi la foule, Maar midden hun Christ avait tiré les disciples. had Christus discipelen Et uitgekozen. les disciples aussi, qui est belle. En discipelen waren ook met veel. Il enseignait la parole. En hij was het woord aan het onderwijzen. Peuple de Dieu, Volk van God. nous aimons beaucoup prier, We houden ervan om te bidden. mais nous n'aimons pas les Maar enseignements. we houden niet van onderwijzingen. Parce que l'église Want de kerk ou les disciples, of de ils discipelen étaient formés non par des prédications, mais par des ze enseignements. waren niet onderwezen door predikingen, maar ze waren onderwezen door onderwijzingen. La Bible dit De Bijbel que zegt, Christ Jésus Christus Jezus, faisait sa mission hij deed zijn missie après avoir de faire le travail pendant les jours. nadat hij zijn werk had gedaan gedurende de dag. Et le soir, il s'est retiré avec les disciples. En in de avond trok hij zichzelf terug samen Là, met de les discipelen. disciples posaient des questions difficiles pour comprendre. Het is daar waar de discipelen moeilijke vragen gingen stellen aan hun meester. Et voilà, Christ a demandé qu'on formule la maman des révélations. Il y a ma question difficile, il y a ma parabole. Het was daar waar Christus hun aan uitleggen was de moeilijke vragen. Pourquoi Waarom? Christ Christus. a demandé qu'on formule les disciples Waarom was Christus de discipelen aan het La theorie. vormen? In theorie et la pratique. en ook in praktijk. Bien-aimés dans le Seigneur. Geliefde, Comme ça, ma tante a mis ma classe dans l'Europe. we zijn mensen die hebben gestudeerd in Puis ça, Europa. on a dit technique. Wij die techniek hebben gedaan. Et ça, on a taille théorie. Er is een tijd van theorie Et ça, on a taille pour pratiquer les en choses. er is een tijd van praktijk. Et ton gars, quand tu as la théorie, We kunnen niet alleen blijven in theorie. c'est ma camotte, tout ce qui a la théorie. Eigenlijk de dingen die we hebben Il genomen in faut que theorie, nous pratiquions. moeten we in praktijk zetten. Même quand tu vas aller en médecine. Zoals mensen die dokters zijn. Ailleurs, quand tu passes sur la mouture, la théorie. Hun hebben geleerd in de theorie On a passé à la om opération. iemand te opereren. Théorie. In de Est-ce theorie. qu'on passe sur la mouture? Hoe je iemand On moet dit ça pour openmaken. Au fond, je même à tester nos bénissions au Liban. Hoe je de ingewanden kan nemen en naar Au buiten fond, kan je même zetten. nos bénissions au Liban. Zoals het hart van een persoon. Pour aller dans la théorie. Dat was allemaal in Mais theorie. et comment on a théorie, il faut passer à la pratique. Maar er komt de tijd van praktijk. Et pratique dans la bango. En die Et praktijk, on a besoin de ma pompe. het begint met poppen, met neppe lichamen. Et après, En nadat parce qu'on finit, on passe sur la moto, il y a solo. gaan ze in het moment om een echte persoon open te snijden. Donc, théorie, Dus theorie mais comme la pratique. gaat gebeuren dat je in de praktijk Et belandt. Christ aussi, En Christus ook, il formait les disciples. hij vormde discipelen La théorie in theorie et la pratique. en ook in praktijk. Bien-aimés dans le Seigneur. Geliefde, Et l'on sur Christ avant comme ça. alles wat Christus aan het doen was, Ma lomba sur Christ avant comme l'homme. alle woorden die Christus aan het Les uitspreken was, disciples qui toujours de voir. discipelen waren altijd naast hem. Mission à Christ. De missie van Christus, Tina Souka. tot aan het Ils einde, étaient toujours ensemble avec ses ze disciples. waren altijd samen. Alléluia. Et la Bible déclare. En de Bijbel verklaart, La souka ya mission à Christ. aan het einde van de missie van Et Christus, Seigneur a ça la dernière sainte. moest hij het laatste heilige maaltijd doen. Et pote atika la bongisa alliance oyo azalaki nango na badisciple. Zodat het verbond met de discipelen kon goed maken. Et si toujours se souvenir, Als we ons herinneren,
Dans le mois passé, vorige maanden, on a dit sur la Pâque, hadden we gesproken over Pasen, la station, over verschillende dingen. Hemelvaart et la Pentecôte. en Pinksteren. Et ces trois événements Deze drie dans le evenementen pays chrétien, in christelijke landen, et ça dans le férié. iedereen krijgt dan La vrij. Pâque, nous avons dans la première et deuxième Pâque. Et on va toujours dimanche Pasen et de lundi. eerste paasdag, tweede paasdag. Hemelvaart est tombé souvent jeudi, vendredi. En hemelvaart vaak donderdag, Et vrijdag. Pix est tombé toujours dimanche et lundi frère. En Pinksteren altijd rond deze dagen. Alléluia. Mais avant ces choses, Maar voor deze dingen, trois événements, deze drie un et les evenementen, kaki, wat voorbij is et gegaan, la association à Christ. bij de Hemelvaart. hemelsvaart, Ayebisa qui va disciple. heeft hij gezegd tegen zijn Alors, discipelen. dis-nous, Hij zegt, on jullie peut quitter Jérusalem. kunnen Jeruzalem niet achterlaten. Poussez là dans Jullie Jérusalem. moeten wachten in Parce que Jeruzalem. là, on a continué la vie, non, une puissance. Het is daar waar ik jullie een kracht zal laten komen. Ami beaucoup de Jérusalem. Jullie kunnen niet uit Jeruzalem komen. Poussez la promesse on a pesi. Jullie moeten wachten op de belofte die ik jullie heb Et gegeven. promesse on a pesi. De belofte die ik aan jullie heb Où est gegeven, mon corps qui s'ama? wanneer het is volbracht. N'est-ce pas pendant premièrement à Jérusalem, Het is daar waar jullie eerst zullen beginnen in na Jeruzalem, Judée, in Judee, na Samarie, in Judea en in c'est Samaria l'extrémité de la terre. en op aarde. Parce que Christ, Overal. Want de Christus ayebisa qui bango, heeft tegen ze gezegd, et on a son pesa bino, wat ik jullie geef. et sali lokola na soko activé bino. Het is alsof ik jullie zit te activeren. Pour na kotisa bino na mission. Om jullie binnen te laten treden in jullie missie. Alléluia. Et ma disciple aussi, En ook de discipelen obéissaki na oyo le maître alobaki. gingen gehoorzamen aan wat de meester aan hun vertelde. Et Bible lobi na l'acte des apôtres, De Bijbel zegt in het boek van au Handelingen, jour de la Pentecôte, bij de dag van Pinksteren, l'Esprit de Dieu a été descendu. de geest van God was naar beneden Il gekomen. s'était baptisé la puissance du Saint-Esprit. Ze zijn gedoopt door de kracht van de Heilige Geest. Alléluia. Et quand on va qui baptisé, En toen ze gedoopt werden, partout on va qui réservé dans la chambre haute. alle mensen die gereserveerd waren in de hoge Partout kamer, on va qui kobanga, de mensen die bang waren, tout esprit a quitté, toen de geest a neerdaalde, baptisé bango. had hij ze Et gedoopt. c'est là baptême. En het is daar waar ze Et la opstonden. Bible dit, En de Bijbel zegt, baptême na Jérusalem. ze gingen uit Jeruzalem. Et babandi koloba monoko ya sika. En ze begonnen nieuwe talen te spreken. Non, rabababababa. Niet alleen maar babababa. Il parlait néerlandais, anglais, Maar ze français, spraken lingala, je sais pas Nederlands, quelle là. verschillende talen. Bato nyonso ba village oyo bayaki na Jérusalem Ieder babandaki persoon kocomprendre bango na langue natale. Begreep hun. Donc bazo prêcher évangile Dus ze waren het evangelie aan het preken. na langue oyo moto nyonso abandaki kocomprendre. Met de taal waar iedereen hun mee begreep. Et bato balobi balangue bazanga. En mensen zeiden dat ze dronken werden. Mais la Bible déclare Maar de Bijbel Pierre verklaart a tellement dat Petrus was mpe abandi opgestaan. koloba sango ya Christ. En dat hij begon te spreken over het nieuws van God, van Et à Christus. partir de ce jour, En sinds die dag mission ya badisciple continuaki. was de missie van de discipelen doorgegaan. Mission ya bapôtre continuaki. De missie van de apostelen was Oyo doorgegaan. bayokaka. Van wat ze hadden gehoord Mpe oyo bamonaka. en wat ze hadden gezien. Et Seigneur, est-ce qu'on va pratiquer ces choses? Het was tijd dat ze het moesten zetten in praktijk. Alléluia. Chrétien, Christen, toyokaka mingi, we horen heel mais veel, topratikaka mokie. maar we zetten heel weinig in praktijk. Tozokanisa Wij denken ete avant de pratiquer, dat voordat wij in il praktijk faut moeten avoir toute zetten, la connaissance de la Bible. dat we alle kennis moeten hebben van de Bijbel. Il faut naïeba de Genèse à Apocalypse. Dat ik genees tot openbaring moet Il kennen. faut nazala na connaissance et l'enseignement. En dat ik alles moet weten. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde, la Bible déclare de Bijbel verklaart, toyebi ndambu, we weten een mpe tozo beetje. prophétiser ndambu. En we profetiseren heel Moto moko weinig. te ayebi mobimba. Niet iedereen kent alles. Chacun a sa portion Ieder persoon heeft zijn eigen et sa portie grâce. en zijn eigen Et genade. avec la portion que
t'a donné, Maar met de portie dat de Heer u heeft tu dois gegeven, l'utiliser comme il faut. moet je gebruiken zoals het moet. Et les chrétiens d'aujourd'hui, En de christenen van vandaag, nous écoutons beaucoup, wij horen heel et nous veel. pratiquons peu ce que nous We écoutons. zetten heel weinig in praktijk. Et voilà les problématiques de la christianisme. En zie je het probleem in het christendom. Nous disons que nous sommes des vrais, Wij zeggen dat wij de ware zijn. mais nous ne pratiquons pas les vrais que nous sommes. Maar wij doen niet in praktijk de ware die wij zeggen dat wij Et zijn. la Bible déclare, En de Bijbel verklaart. l'Acte des Apôtres, chapitre 3, verset 1 à 11. L'Acte des Apôtres, chapitre 3, verset 1 à 11. La Bible déclare, Pierre et Jean montaient ensemble au temple. À l'heure de la prière, c'était la 9e heure. Il y avait un homme boiteux de naissance. Cet homme était boiteux de naissance. Deze man was verlamd in zijn geboorte. Donc, quand vous m'avez Dus toen hij werd geboren, dit, hoe hij was geboren, hij kon niet wandelen. En hoe hij is opgegroeid, wist hij niet hoe je moet lopen. qu'on portait et qu'on plaçait tous les jours à la porte du temple appelé la Belle. Bien-aimé, Geliefde, cet homme, deze man, boiteux de naissance, die verlamd was sinds zijn il y avait geboorte. les gens Er waren mensen qui le portaient, die hem droegen l'amenaient devant la porte de l'église, en hem brachten voor de deur van de les kerk. déposaient, En ze plaatsten hem et daar. chaque jour, Elke dag il y avait les gens qui le portaient. waren er mensen die hem droegen, Mais quand déposaient devant la porte, die hem daar voor de deur et ben qu'on zetten, joignait, die hem weer et namen ben son ici. en die hem weer Et pas terugbrachten. devant la porte quelle porte, Maar niet alleen zomaar een deur, mais la porte appelée la Belle. maar de mooie poort. Pour qu'il demandât le monde à ceux qui entendaient dans les temples. Entrer dans les temples. Cet homme voyait Pierre et Jean qui allaient y entrer, leur demanda le monde. Pierre, de même que Jean, fixa ses yeux sur lui et dit, regarde-nous. Et il regardait attentivement, s'attendant à recevoir de quelque chose. Alors Pierre lui dit, je n'ai ni argent, ni or, mais ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Et le prenant par la main droite, il le fit lever au même instant. Ses pieds et ses chevilles devinrent fermes. D'un saut, il fit debout et il s'est mis à marcher. Il entra avec eux dans le temple, marchant, sautant et louant Dieu. Tout le monde le vit marchant et louant Dieu. Il reconnaissait que c'était celui qui était assis à la porte du temple pour demander le monde. Et il fut rempli d'étonnement et de surprise au sujet de ce qui lui était arrivé. Comme il ne quittait pas Pierre et Jean, tout le peuple étonné en courut vers eux au portique dit de Salomon. C'est la parole de Dieu. Amen. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, La Bible dit, de Bijbel zegt Pierre et Jean dat Petrus en montaient Johannes, ensemble au temple. dat ze binnen gingen naar de tempel. C'était au l'heure de la prière. Het was op tijd van gebed. 9e heure. De 9e uur. Or, ce 9e heure, Deze 9e uur, c'est vers les après-midi. het is in de middaguren, Vers 15h, 3h. rond 3 uur. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, Pierre et Jean, Petrus en Johannes, devant l'église, voor de tempel, voyant cet homme. zagen ze deze man. Et c'était de 15h quand Pierre et Jean montaient ensemble au temple de Het Jérusalem. was rond
Pierre et Jean, fidèles à leur tradition juive. Johannes en Petrus die zo trouw waren aan hun traditie, Parce que Joodse les traditie. traditions d'aller chaque jour au temple, c'était les traditions des Juifs. Traditie van elke dag naar de tempel gaan was de traditie van de Joden. Les chrétiens d'origine juive Christenen die Joden waren, continuaient à se rendre au temple pendant un certain temps après la formation de l'église. we gingen elke keer terug naar de kerk nadat ze onderwezen werden in de kerk. Donc c'est coutume d'aller chaque jour à l'église. Dus we gingen elke dag naar de kerk. C'est coutume d'aller chaque jour au temple. Het was een gewoonte voor hem elke dag naar Les de tempel te chrétiens gaan. qui étaient juifs, Maar de christenen die Joden cette waren, coutume restait toujours. het was iets wat in hun bleef. Et que Pierre et Jean, En dat Petrus en ils Johannes, étaient fidèles à leur coutume. ze waren trouw aan hun Et traditie. que chaque jour, Van elke dag on doit aller à l'église. moesten ze naar de kerk gaan. Chaque jour, Elke on dag doit aller prier Dieu. moesten ze gaan Même bidden. la Bible dit, Zoals de Bijbel ce zegt. sont les choses que les maîtres faisaient. Er zijn de dingen die de meester deed. Jésus-Christ allait aussi souvent au temple. Jezus Christus ging ook naar de tempel. Et c'est là qui, oh, il va pareil à Jésus, mais là qui ça qui. Het is iets wat de ouders van Jezus hem hebben laten Et zien. tant comme il a ma disciple, Maar toen hij met de discipelen kwam, abandonné comme ça la même coutume. deed hij hetzelfde met zijn discipelen. Et ma cambo ya abandonné comme ça. En de dingen die hij aan het doen D'abord was, abandonné comme moi. die hun zagen, Bien-aimé dans le Seigneur, geliefden, il y a des choses er zijn dingen dont on doit apprendre. die wij kunnen leren Pratique in praktijk ou théorie. of in theorie. L'enseignement, c'est ça pratique. De onderwijzingen die in praktijk Et ça zijn, facile pour la boutique à la mémoire. is heel makkelijk om in onze gedachten te Nous blijven. donnons Onze une hoofd. image. Die persoon heeft het beeld Et en faisant la imagination, temps. en hij kan inbeelden in tijd. Pourquoi? Parce que l'enseignement, c'est ça pratique. Want de onderwijzing die in praktijk Et is, si la facile, blijft heel dans makkelijk mon tout, il y a mon tout. in het hoofd van de Et comme on persoon. a quand même la famille, En we zullen zelfs zien in de il y a familie. d'autres choses. Er zijn sommige Ce dingen. que ça, la principale dans Bazali. Als u werkt waar kinderen Et si zijn, la maman facile, het blijkt heel makkelijk in hun hoofd. le système. In een systeem. D'autres choses au concours le matin. Sommige dingen kunt u niet Mais il y a zeggen. que tes réactions, Maar weet uw tes reactie, comportements, dat uw est gedrag, infecté facilement. Bah, on va s'arrêter à tes côtés. dat het heel snel effect kan hebben op de mensen die naast u Et zijn. Christ a quelqu'un qui enseignait tes théories. Christus kon niet alleen theorie, in Il theorie enseignait onderwijzen. aussi pratique. Maar hij ging ook in praktijk Oh, maar onderwijzen. praktijk. Want in Tu n'as praktijk pas besoin de parler. heeft u niet nodig om te Tu as seulement praten. besoin de faire. U moet alleen maar Et doen. les gens qui En t'accompagnent de mensen die u vont voir les achtervolgen choses. zullen zien de Et dingen. quand il va commencer à refaire ce que toi tu En faisais, wanneer ze zullen doen wat u heeft il va commencer gedaan, à se rappeler là bas image. Oh, yo, ma mère, comme ça. zullen ze zich herinneren aan de dingen die u zelf had gedaan. Alléluia. La passage affirme que cet homme était boité de naissance. Bij deze man kunnen wij zien dat hij verlamd was sinds zijn geboorte. Donc depuis le sein de sa mère, Dus in zijn buik van zijn moeder il était boité. was hij al verlamd. Abignaza boité. Hij was eruit gekomen als een Il a verlamde été kind. boité. Heel zijn leven verlamd. Donc motowana atikala koyeba te ndenge batambola botelemi otambola. Dus hij wist niet hoe je kon opstaan en gaan lopen. Mpona ye ayebi yango te. Hij wist het niet. akobetelo lisolo te. Hij kon geen verhaal vertellen. La Bible dit, De Bijbel zegt, il était placé tous les jours hij was elke dag geplaatst à la porte du temple appelé la Paix. voor het mooie poort. Pourquoi? Waarom? Pour demander le monde. Om te vragen geld, om geld te vragen. Cet homme boité, Dus deze verlamde man, il dépendait des autres hij ging anderen vertegenwoordigen. pour survivre. Om te kunnen leven. Finaye, Zijn leven ezalaki batonde po bamema ye. was dat mensen hem moesten brengen. Ebaya kodepozaka ye na endroit En dat ze hem moesten plaatsen op een oyo plek ye akoki kosenga facile. waar hij makkelijk kon vragen. Biso baoyo tozala na Congo, Wij die in Congo na waren, baeglise catholique, in katholieke kerken, ezala na baporte d'entrée waren er poorten waar je kon bien na binnengaan. porte oyo pokota na kati ya temple. Of een poort waar u in de tempel kon ezalaka na komen. bainfirme Er was bazala baboite ook verlamde mensen. bazala libanda Ze zullen daar buiten to wachten avant entrer ya église. of voor
de deur van het kerk. En deze mensen gingen elke keer geld vragen. Terwijl de tempel waar de Bijbel over spreekt. Als we de beeld nemen van de katholieke kerk. Er is een deur van binnenkomst. Om te komen in het gebouw. Maar in het gebouw. Ziet je verschillende deuren om binnen te treden in de tempel. En er zijn sommige deuren. Als u binnentreedt, bent u niet gelijk in de zaal, maar in het gang. Halleluja. Image église catholique. Zien we het beeld van de katholieke kerk? Parce que l'église catholique est une église na une forme, il y a temple. Want de katholieke kerk is gebouwd in een beeld hoe wij lezen in de Bijbel. Dan ziet u dat er kamers zijn die gereserveerd zijn voor de priesters. En dat er plekken zijn waar mensen dienen. Dat is een beeld van het Oude Testament. En deze man was elke dag geplaatst voor deze poort. En deze poort werd genoemd het mooie poort. Het was een ingang dat mensen bracht binnen de tempel. Dus het mooie poort. Dus als je daar voorbij gaat, bent je automatisch in de zaal. Maar in dat plek, het was alleen gereserveerd voor de Joden. En daarom Johannes en Petrus moesten Joden waren. Moesten binnen gaan in de deur, de mooie poort. De poorten waren gereserveerd. Als je niet gereserveerd bent om binnen te treden in dat poort, zullen mensen binnentreden bij de poort van Salomo. Want bij de poort van Salomo, het was als u binnen ging, was het een gang. En in die gang, heel veel mensen kwamen daar om niet in de zon te zitten. Ze namen niet gelijk de mogelijkheid om in de tempel te komen. Maar deze man die verlamd was in zijn geboorte, de mensen die hem droegen, ze wisten waar ze deze man moesten plaatsen. De Bijbel zegt het. Maar het laat zien dat deze man een Joodse was. Want hij was voor de deur van de poort waar de Joden liepen. De mooie poort, wat gereserveerd was voor de Joden. Dus met dezelfde traditie. Petrus, Johannes, moesten ze in dezelfde ingang gaan. Waarom was deze persoon voor de poort geplaatst? Waarom niet bij de ingang? Waarom alleen voor de poort? Waarom? Omdat er een wet was die verboden was. Tegen een persoon zeggen. Er zijn wetten die verboden zijn. De wet die verboden is. In Leviticus 21. 16 tot en met 19. Begon God te spreken. Dat de verlamden, mensen die verlamd zijn, dat ze niet mogen binnentreden in de huis van God. Ze hebben niet dat mogelijkheid. En de reden dat de vrienden van deze verlamde man hem moesten plaatsen voor het mooie poort. Ondanks de schoonheid van de poort. Ondanks de schoonheid van de poort. Ondanks de schoonheid van het. Het kon nooit oplossen
assemblées. Er zijn heel veel Il y a kerken. les beautés. Er is Il y a schoonheid. des bonnes choses. Er zijn mooie Il y a dingen. l'organisation. Er is Mais organisatie. malgré tout cela, Maar ondanks dat la alles, personne qui peut donner la solution au de problème persoon die oplossing kan n'est geven pas voor là, het mais probleem, malgré la beauté. is niet daar ondanks de La Bible schoonheid. déclare, De Bijbel malgré verklaart, la beauté de cette époque, ondanks de schoonheid van cet deze homme man, est resté à l'extérieur. bleef deze man buiten. La beauté de la porte De schoonheid van het ne dorp pouvait pas amener la solution à cet homme kon infirme. geen oplossing geven aan deze verlamde man. Alléluia. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, dans 2 Samuel 2 Samuel 5 à 8, 5 tot en met 8, David aussi, David ook à Lobaka, had dans gesproken la maison, dat in het huis va infirme. dat de verlamden niet kunnen binnentreden in het huis. Pourquoi? Waarom? Parce que fallait David abunda. Want David moest vechten. Et infirme de va télémer la cahier. En de verlamden waren tegen hem Pour akota David. om binnen te treden in het Et stad. Yango David aussi. Daarom ook David Alors même chose. had hij hetzelfde gezegd. Dans la maison, In het huis, s'agit dans toute la maison de Dieu. in alle huizen van God. C'est-à-dire du temple qui sera édifié par Salomon. En alle tempelen die door Salomo is gedaan. Les handicapés Alle mensen die verlamd zijn. seraient interdits d'accès au sanctuaire. We zullen geen mogelijkheid hebben om binnen te treden in de tempel. Interdit. Het is Mais verboden. dans cette passage, Maar in deze vers, la Bible déclare, de Bijbel is aan het dans verklaren. verset 4, il y a un des apôtres. Bij vers 4 bij het boek van Handelingen. Pierre avec Jean, Petrus en Johannes. fixa et dit, regarde-nous. Ze zeiden tegen hem, kijk naar ons. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde, quand tu viens à l'église, wanneer u naar de kerk tu komt, regardes qui? naar wie kijkt u? C'est là où il y a les problèmes. Het is daar waar de problemen zijn. Mais Ik ben gekomen met mijn problemen. pasteur, moi, dans un angouillate. Maar die Pasen heeft geen macht. Pasteur ne peut guérir personne. De Pasen kan niemand C'est genezen. Dieu qui guérit. Het is God die Cela geneest. dépend de ta foi. Het is afhankelijk van De uw quel geloof. regard tu regardes? Met welke kijkt Tu u? regardes comment l'évangéliste est habillé. Kijkt u naar het uiterlijk, hoe Tu u me aankijkt? regardes comment je parle. Kijkt u naar hoe ik praat? Tu me regardes comment je fais les gestes. Kijkt u hoe ik mijn gebaren Tu es doe? en train de me tailler comme tu es là. Bent u aan het À berekenen? la hoe u place de daar- là, il dit là. In plaats van la zegt hij De leeg. quelle façon ou attitude tu viens-tu à l'église? Met welke houding komt u naar de kerk? Mais la Bible déclare, Maar de Bijbel verklaart, Pierre avec Jean Petrus en disait Johannes à cet homme infirme, zeiden tegen deze verlamde fixez-nous man, les regards. kijk naar ons. Le problème c'est de fixer les Het regards. probleem is om te Tes regards kijken. est fixé en d'autres choses. U kijkt naar andere Cet dingen. homme, ses regards Deze man étaient à le monde. was gefixt naar geld. Oh, l'argent, Terwijl geld, c'est les racines de tous les maux. Les hommes aussi, c'est ma communion sur ma baie. het is iets wat slecht is. Het bron, L'argent, ouais. het geld C'est le vôtre. is het wortels van al het slechte. L'argent n'est pas mauvais. Geld is niet slecht, Mais l'argent, c'est les racines de tous les maux. maar het geld is het wortel van al het slechte. On a besoin de bon missionnaires. We hebben allemaal geld nodig. Mais bon, ils ont la priorité à nous. Maar het geld moet niet prioriteit zijn van alles. Et la Bible dit, De Bijbel zegt, dans verset 4, bij vers 4, Pierre, de même que Jean, Petrus zoals Johannes, fixa les yeux sur lui ze richten hun ogen naar hem. et dit, regarde-nous. Ze zeiden, kijk naar Il a ons. cinq dans lui et il regarde. En bij vers 5 staat dus dat hij hem aankeek. Attentivement. Heel aandachtig. C'est tout, regardez, attentivement. Hij keek heel aandachtig. Pour quelle raison? Voor welke reden? S'attendant à recevoir de quelque chose. Om van hun iets te ontvangen. Quelle chose que cet homme était habitué de recevoir? Wat was deze man gewend om te ontvangen? L'aumône, Hij was gewend om geld te ontvangen. Offers. la miette. Restjes. Bien aimé dans le Seigneur. Geliefde. Nous ne venons pas à l'église pour chercher les miettes. We komen niet naar de kerk om alleen voor restjes. Nous venons à l'église pour chercher ce qui est We essentiel. komen zoeken wat het belangrijkste is. Bien-aimé, Geliefde. je dis à quelqu'un, Ik zeg tegen ons cet après-midi, deze si namiddag. tu viens à l'église Als u komt naar de pour kerk chercher l'argent,
l'argent. Om geld te zoeken. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde. je vais te dire quelque chose. Ik wil u wat zeggen. Lève-toi, Sta op. va travailler. Ga maar werken. Amen. C'est la solution. Dat is een oplossing. N'importe où travailler, fin du mois, salaire, Als u werkt in Europa, uw salaris zal eind van de maand komen. Mais Dieu donne ce que l'homme ne peut pas donner. Maar God geeft wat geen mens kan geven. Et cet homme regarda Pierre et Jean. En deze man keek naar Petrus en Johannes. La Bible déclare, De Bijbel cet homme verklaart, attendant de recevoir deux quelque chose. want hij verwachtte iets van hun. Alors c'est là. Hij was in verwachting. Ah ouais. Hij zei hier, C'est que va passer à quelque ze chose. willen mij iets geven. N'est pas aussi dans la bango. Dus ze hebben gezegd om naar hun te kijken. Donc c'est que bazan de l'eau comme un lama au pèse. Het wil zeggen dat ze iets goeds hebben om mij Dans te 6 la Bible geven. dit. Bij 6 zegt de Bijbel. Alors Pierre, Petrus zei tegen je ze, n'ai ni argent, ik heb geen geld. ni or. Geen goud. Donc c'est que cet homme attendait de recevoir deux. Dus wat deze man verwachtte van hun, Pierre et Jean. Johannes en Petrus, hadden het niet. Alors Pierre lui dit, Terwijl Petrus je tegen n'ai hen ni zei, argent, ik heb geen goud. ni or. Geen goud, Mais maar, j'ai quelqu'un. ik heb iemand. Alléluia. Toi, na mongo ta opesa yo. We hebben geen geld om aan u te geven. Et puis, liloba oyo. Dit woord, C'est là qui bashega Congo. als het was in Afrika, Bashega Congo son basenga yo. Parce que yo ndo leki e. ze zullen zeggen van u bent beter. Yo, lobi oya yaki wana yo za double ye. U bent dubbel, u bent meer dan die ander. Yo za mwana kota tongo. Ze zullen u prijzen op alle verschillende manieren. So pesi wa réponse oyo. Als u deze antwoord geeft, Na ba lusa siko. ze zullen u omdraaien. Ah, wana kuta leka yo. Die andere was als beter Yo dan za u. fo. U bent Outi slecht. no soki wapi yango outi pa mikilite U komt d'ailleurs. van ergens anders. Mais cet homme, Maar deze man, Pierre, Petrus, lui dit, hij zei tegen je hun, n'ai pas toutes ces choses que toi tu es dans tes attentes. ik heb niet alles wat u aan van mij Mais j'ai verwacht, quelque chose. maar ik heb iets. Je n'ai pas l'argent. Ik heb geen goud, Mais ça fait la volonté. ik heb ook geen Mais goud, là, la combo. maar ik heb een naam. Comment on a la nango? De naam die ik Et heb, qu'on paie Salomon. het kan u geld Et qu'on paie geven. son rôle. Het kan u goud Et qu'on paie geven. son bacambo yo Het kan solo. u alles geven wat u Il y a wil. monde et Seigneur dans l'église à Colou. Daarom is het gevraagd aan de Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in Les chrétiens Christus. viennent dans l'église Mensen komen naar de pour kerk chercher le mariage. om huwelijk te Est-ce que le zoeken. païen va pas le rater? Zijn heidenen niet die mensen die ook trouwen? Ozo gêner. U bent aan het vasten. Ozo prier. U bent aan het bidden. Pour nous regarder à l'ibal. Alleen voor het huwelijk. Yo kanti ndengo zawa na nzamba kela yo. Denkt u hoe God u heeft geschapen? Akela yo sa mobile de moi. Zonder een man of vrouw heeft geschapen? Au lieu de prier pour la libala. In plaats om te bidden voor het huwelijk. Pendant déjà qu'on priait pour la mobile, on a ça pesa yo pas travailler déjà caractère. Begin alvast te bidden voor de persoon die de Heer u zal geven om te Parce werken aan qu'on zijn s'en rend déjà. karakter. Want u heeft hem Les al. chrétiens prient De christenen pour les bidden, jeunes et prières. de vasten en Pour les bidden. choses on déjà besoin de la nango. Voor dingen die eigenlijk ze al hebben. Moi la ngai denga zawana. Mijn kind hoe die daar is. Azala bandef denga zawana. Hij heeft baard. Ala bandef. En hij heeft het. Donc mais ça va attendre. Geef tijd. Donc moi la bandef vous devez. Dan zullen we zien dat het eruit zal komen. Nega za mukie. Ook al is hij zo Azala klein. respecter avant de prier pas sur papa Hij de moet la ook gaan papa. bidden om baard te krijgen. Mais ezaka tinaye. Al in hem. Avec le temps ça va développer. Met tijd zal het eruit Les chrétiens komen. nous prions pour des choses qui sont déjà à nous. Wij bidden voor dingen die al in ons zijn. Nana mbongo na compte nanga. Ik heb geld op mijn rekening. Nana bank pass nanga. Ik heb een bankpas. Nana pin. Ik heb een pincode. Maar ik vraag aan God. C'est ça na 5 euros. Geef mij 100 euro. C'est ça le problème des chrétiens. Dat is het probleem van de christenen. En plus on voit un peu moutou. U zult zien een persoon. On peut essayer de baliter na tiko sambe. Als u mij geen man zult geven, zal ik stoppen met bidden. Yo kan je soko tiko sambe na nzamba lumenza. Denkt u als u stopt met bidden dat God geen God meer is? Yeba ke ndenge nzamba kelai. U moet weten hoe God u heeft Et si geschapen. a traçé des projets de Hij bonheur heeft al goede dingen voor u et klaargelegd. non de malheur. En niet het slechte. Il y a des projets de bonheur. Er zijn goede dingen
die God voor heeft Dieu a klaargelegd. des projets déjà pour God toi. heeft goede dingen voor u klaargelegd. Un père qui a les enfants, Een vader die qui kinderen n'a pas heeft. de projets pour ses enfants, Die geen doelen heeft voor c'est un zijn père kinderen. irresponsable. Is een onverantwoordelijke Oh, nous vader. prions un Dieu qui est Terwijl responsable. wij bidden aan God die Avant verantwoordelijk de is. créer Adam et Ève, Voordat de Adam en Dieu Eva avait déjà préparé un Éden. God al een L'endroit où Ève et Adam waar pourraient Adam en Eva daar moesten zijn. Dieu ne peut pas tourner les choses. De Heer kan niet dingen Il ne verdraaien. peut pas créer Adam Hij kan niet Adam gaan après schapen d'aller créer Éden. en daarna de tuinen gaan Non, schapen. la Bible Maar déclare de Bijbel Dieu verklaart, a tout de créé. Heer heeft alles Et geschapen. il a dit En hij heeft gezegd, que je dois créer quelqu'un je moet iemand schapen. pour avoir contrôle à ma camogne. Zodat ik controle kan Afin nemen que op on deze peut dingen. demander mes acteurs à l'autre Voordat u problème. geboren was, de Heer heeft al dingen Afin que klaargezet on voor u. peut demander mes acteurs à Voordat u l'autre problème. geboren was, heeft de Heer al alles Tu gegeven n'as pas aan u. besoin de gêner pour la U hoeft recevoir. niet te vast om het te Il est en ontvangen. toi. Het zit al Tu in u. dois croire U moet que geloven il in est en toi. jezelf. Tu dois croire que Dieu m'a déjà donné. Tu dois croire. U moet geloven in uzelf. Ik had gelachen Hier, gisteren. beau-frère n'a pas en Irlande. Mijn schoonmoeder in Ierland woont. Beau-frère. Schoonbroer. Tu n'as statut là, Had op zijn status gezet. bandement va ensemble. Er waren mensen die aan het bidden waren. On matin dans les étés. En ze gingen op het boom. Va au point de En ze gingen vallen op de grond. Wat voor gebed. Et les chrétiens aiment ces choses. En christenen houden van zulke dingen. Ils ont perdu. Je lichaam is kapot. Parce Ook al als kinderen u aankijken, u bent heel moe. que physique, on tout ça la prière. Want u heeft zo hard gesport. Et pour qu'il y ait une énergie dans nous autres. U bent helemaal kapot. Pas au pas mal, on m'a dit dans les étés. Ze zijn aan het Et puis, c'est la vie omhoog de mon springen. banni. Ik weet niet welke berg het Pas was. au point, on m'a pas une étape. De andere valt weer naar beneden. Gaat weer omhoog. Tu vois, Dit zijn de dingen die wij les zien. chrétiens pensent Christenen denken qu'il n'y a pas sacrifice. dat de offers Les va pour recevoir. dat ze zullen ontvangen. La Bible dit, Maar de Bijbel zegt, C'est par l'obéissance. het is door middel van Ce n'est pas par gehoorzaamheid. les sacrifices. Niet door de offers. C'est par Het l'obéissance. is door Tu dois obéir ce que Dieu a dit. gehoorzamen wat Et tu God dois heeft. croire qu'il va accomplir. En u moet geloven La dat hij zal Bible waarmaken. déclare De qu'il Bijbel n'est pas verklaart. un homme Hij pour is mentir. geen mens om te Il liegen. est Dieu. Hij is Il a God. tout créé En alles par la geschapen. puissance de sa Door parole. de kracht van Quand je zijn woord. marche, En als ik je wandel, sais que weet ik dans ma vie, dat in mijn il y a des leven choses. zijn er dingen. Maintenant, on a mon en côté. Ik heb het nog niet Oh, mais je suis gezien. millionnaire. Maar ik ben een miljonair in mij. Amen. et puis, il a un amour. Sommige dingen heeft u On m'a al. nommé un amour, n'est pas bon considérer les. U zult zien hoe mensen u waarderen. Bien. La famille n'a pas. In mijn familie, Bah, tout le monde soit dans la poste à elle. alle mensen die hulp nodig hebben, Tu vas les capables. moeten ze langs mij. Bah, et puis, t'es hier. Ze weten dat Tu hij, ben hier. als u hem belt, À baisse. hij zal geven. Parce que des fois, moi, je n'ai pas. Mais pourquoi ben on est un millionnaire? Daarom zeg ik van ik ben een miljonair, daarom bellen ze mij. Bah, hier, t'es un Ze millionnaire. weten dat ik een miljonair ben. Bah, hier, t'es. Ze weten Donc, dat on relève en famille. hij zal de morgen Donc, van on de faut pas y aller quelque familie. part, mon toi et toi déjà sali. Daarom moeten ze gaan met Je n'ai pas besoin de prier pour l'argent. niet te bidden voor het Mais je cherche Maar Dieu ik zoek qui peut me donner la force. hij die mij de kracht kan geven. Maintenant, on va pas en avoir deux, mais c'est très important. In de ochtend hadden de kinderen iets heel belangrijks gezegd. Dans notre vie, ils n'ont pas besoin de ma casse. Dat de Heer mij de kracht geeft. Dat is het. Pendant qu'on a aussi ma classe, Om mijn school af te kunnen maintenant maken. on va atteindre le but pour nous ensemble. En om mijn doel te bereiken. Yo quand ils sont qui nous sont tous en ouais koufi. Denkt u als uw lichaam sterft, On pourra surtout atteindre les ballons yo sont tout calé, lo je koufi. dat u nog die huwelijk zou kunnen ontvangen? Die u zoekt? Alléluia. Ça va? Gaat het goed? Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, Et la Bible dit, de Bijbel zegt, cet homme deze man, a fixé regard. zijn ogen waren gefixt. Or, dans l'oiseau fixé regard, Terwijl hij aan het kijken was, Pierre
Petrus créer quelque chose. wou iets creëren. La foi dans ce temps. Geloof in deze man. La Bible dit, De Bijbel zegt, la foi vient de ce qu'on entend. geloof komt van wat wij horen. Et ce qu'on attend, En wat wij horen c'est la parole. is het woord. Pas n'importe quelle parole. Niet alleen zomaar een Bato woord. bayokaka maloba. Mensen die woorden horen, Balandaka pe maloba. zo volgen woorden. Bato bayokaka liloba. Maar de mensen die het woord horen, Balandaka pe liloba. zo volgen ook het woord. Weet je, na ntongo nazosola na mwasi na nga. In de ochtend sprak ik met mijn vrouw. Na ntango ya corona. In de tijd van corona Eza na bato travailler et basali vinst na ndenge moko ya possible. zijn er mensen die wel winst hebben gemaakt. Et eza na jeune moko En dus- komona ye kabila yo so asala ba geste moko ya Er is azwaka iemand, image hij neemt een beeld. un Sénégalais grandi à Italie. Hij is een persoon die in Italië woont. Et azwaka image oyo osala difficile. Hij neemt Ja, het zo wel na moeilijk, fasi, hij neemt het hij in wil makkelijkheid. wakate. Hij praat nooit. Omona te alakisi. Hij laat omona gewoon te. zien en hij doet dat gebaar. Ba expliquer histoire na ye. Ze hebben zijn verhaal uitgelegd. Aya na Italie na age inani. Hij is gekomen in Italië toen hij 1 jaar was. Asali 20 ans na Italie. Hij is 20 jaar Et al in azalaki Italië. travailleur. En hij Donc, ça, là, werkte. beaucoup, Italie faisait la passe. Et na ntango ya corona. En in de tijd van corona Entreprise n'est que faillite. was zijn zaak failliet gegaan waar hij Sikoyo werkte. bakangami na ndako. Dus hij bleef thuis. Mwasi na buta yokabi abandaki ngo na 12e niveau ya ndako ya mama na ye. Hij begon in het 12e niveau bij zijn huis van de Sikoyo moeder. bazolobela. En ze spraken. Oh, donc ba TikTok avo mpe ekotisa bambongo. Dus door TikTok kunt u geld ook binnenkrijgen. Donc azopesa message moko maza na maloba. Hij geeft een boodschap zonder te praten. Mais akomi renommé. Maar hij is genomen als... Bazoluka akende na États-Unis. En ze zoeken dat hij... Hij zegt, ik heb geen Engels, maar ik zal het leren om daar een film te maken. Kleine dingen. Heeft hij grote dingen van gemaakt. Ik denk misschien hij vervulde zich. Wij lachen, maar hij krijgt geld binnen. Geliefde, de Heer heeft u de capaciteit om dingen te creëren. En die dingen zijn in u. De Bijbel zegt, deze man, Petrus zei, kijk naar mij. En hij zei, wat ik heb, zal ik u geven. En wat ik u zal geven, zal mensen verbazen. Mensen die uw munt restjes aangeven. Wanneer ze u zullen zien, zullen ze spreken van het is hij niet. En Petrus heeft gezegd, ik heb een naam. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Naam van Jezus Christus uit Nazareth. Lève-toi. Sta op. Et marche. En loop. De dingen die Petrus had gezegd. Hij zag het en hoorde het bij zijn meester. Halleluja. Had geen twijfels om te doen wat hij zei. Convaincu. Hij was overtuigd dat hij die kracht que heeft je porte un nom. en dat hij een naam draagt. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde, laten we niet zijn zoals die dames die een naam hebben en andere dingen doen. We hebben een naam nodig. En we doen de naam Parce que omhoog. comment Want dat naam zorgt voor leven. Waar zijn leven was. Na cette Bible, et le prenant par la main droite, pas n'importe quelle main, Niet alleen zomaar een hand, mais la main droite, maar de rechterhand. c'est l'autorité. Het is de autoriteit. Oh, la main droite, Want de rechterhand et ça l'époque où il y a mon confiance. is een hand van een persoon Dans van mon vertrouwen. Hier op aarde. We zeggen hij is mijn Et rechterhand. la Bible dit, De Bijbel zegt. Christ avant de faire ce qu'il avait fait, Voor het Christus had il est gedaan. monté au Hij ciel, ging naar de hemel. assis à la droite. En hij zit aan de rechterhand van zijn Et vader. il fait quoi? En hij wat Il doet prie hij? pour toi. Hij bidt voor Il prie ons. pour ta Hij famille. bidt voor uw Il prie familie. pour ta maison. Hij bidt voor uw Mais la huis. Bible De déclare, Bijbel verklaart.
Want hij weet niet als Johannes ook dezelfde ritme had. We kunnen samen lopen, maar we weten niet. Ik weet niet als jij ook zelf nog steeds op dezelfde lijn zit. Maar omdat ik zeker ben met de persoon die ik zal zeggen in de naam. Ik zal niet zeggen met de naam, maar in de naam. Want het christelijke leven, het is een persoonlijke leven. Want ervaring hebben met u en God. De dingen die u zal zeggen. Want u zal zeggen wat David heeft gezegd. Maar wat u heeft gezegd. Pierre savait. Want Petrus Christ appelle ça par mon pouvoir. Il y a ton sale makambo. Et la Bible dit, il a pris cet homme par la main droite. Il le fit lever. Au même instant. Bien-aimé dans le Seigneur. Et ça c'est ton cas. Mais non, parce que Azara est sûr. Hij was zeker van zaak. Dat de naam waar ik op ik wil niet zweten. Ik hoef niet te schreeuwen. Omdat je gefixt bent. En ik kan zien dat je naar het verwonderd bent. Het is al open. De poort van zegen. De poort van wonderen. Het is al geopend. En daarom wanneer ik aan het uitspreken deze naam, het komt binnentreden in uw leven. De persoon die niet aan het wandelen was. De verlamde persoon zijn geboorte. Hij wist niet hoe hij moest doen, maar de Bijbel verklaart. Op hetzelfde moment werden ze voeten en enkel stevig. Geliefde, ik kom tegen u zeggen, de dingen die je kapot heeft gemaakt, waarvoor je hebt gezorgd om buiten de tempel te zijn. Jezus Christus is staat om alles te herstellen, om u de kracht te geven, om op te staan. Niet alleen maar om op te staan, maar om op te staan, om te prijzen, om te herlezen. Geliefde in Christus, ik ben niet geroepen voor de restjes. Ik ben niet geroepen voor de kleine dingen. Maar de Heer heeft gezegd, dat die dingen grote choses, grote dingen, die u zelf moet gaan handelen, waar u zelf moet gaan nemen. En de Bijbel zegt, il fit debout. En hij sprong op. Et il s'est mis à marcher. En hij liep. Omdat hij verlamd was. De wet had ervoor gezorgd dat hij niet in de tempel mocht komen. Hij wist hem. Want hij was een Jood. Maar omdat hij nu kan lopen, wat kan hem nu tegenhouden om binnen te treden in de tempel? Er zijn vele mensen. U bent hier in de zaal, maar u bent buiten. Hebben we dat begrepen? U bent wel hier, maar u bent buiten. U bent binnen, maar u denkt buiten. U bent hier binnen, u kijkt dingen van buiten. U bent hier binnen, maar u ontvangt niks van de Heer. Terwijl deze persoon weer kon lopen. De Bijbel verklaart, hij begon te lopen. Hij ging lopen met hun in de tempel. Lopen, springen. En hij begon te prijzen. De restjes die hij aan het zoeken heeft nooit plezier gebracht. Geld is goed, maar geld brengt geen geluk. Geld is goed, maar geld gaat geen geluk brengen. Geld is goed, maar geld brengt geen vreugde. De Bijbel verklaart, God geeft ons vreugde. De vreugde die God aan ons geeft, het brengt ons in zijn aanwezigheid. En de Bijbel verklaart, alle mensen zagen hem lopen en zagen hoe hij de Heer aan het prijzen was. En hij hun herkende dat hij de verlamde man was die altijd bij de poort zat om te bedelen. We zullen u erkennen. Is hij het of hij niet? Maar dat is die persoon.
waar we zagen. De hadden zegt, nee, dat is een beetje. Het is een soort van een persoon die blind is geworden. Een persoon die niks zag. Die Jezus hem had gegeven. Ze kwamen tegen hem zeggen. Maar hij is een heks. Hij is een magie persoon. Maar ik, als u spreekt, ik weet het niet. Maar wat ik weet, de persoon die bij Jezus was, hij heeft mij geholpen. Hij heeft mij opengeopend. Daarom, dat is alles wat ik weet. We kunnen praten en niet praten. Zeggen jullie dat hij een heks is? Maar wat ik weet, ik was blind. Vandaag kan ik weer zien dat deze man il était infirme et a connu de tambour. La tête était claire. Dat toen hij in de tempel was. Ze begrepen dat hij degene was die voor het mooie poort zat. En altijd aan het bedelen was. En toen ze hem zagen, ze waren allemaal verbaasd. En ze waren verrast door wat hem was overkomen. De Heer zult u verrassen in uw leven, in uw familie. De mensen die u hebben gezien zullen verbaasd zijn. Zullen zeggen, het is niet die persoon die weet dat de Heer is aan het voorbereiden. Dat zelfs mensen zo verbazen die u restjes gaven. Deze persoon was afhankelijk van mensen die hem elke keer vroegen naar het woord. Mensen konden ook zeggen van vandaag gaan we u niet brengen. De Heer wil niet dat u afhankelijk bent van mensen. Hij wil dat u afhankelijk bent van Hij heeft goede dingen voor je voorbereid. En die dingen zijn heel goed voor je. Het zijn goede dingen voor je. En geen slechte. Daarom vandaag heeft de Heer mij gestuurd als ik voor de voorstellen. La Bible déclare que les forts supportent les faibles. N'ayez pour soutenir c'est qu'à offrir. Dans le pesa le poco. Pesa le poco. Le poco n'a eu. On s'est fatigué. Fatigué les filles. Fatigué les tours. Fatigué les surprises de la vie. Mais aujourd'hui, cet après-midi, même porter la main forte. Donne-moi ta main. Et je te donnerai ce que moi j'ai. Ce que moi j'ai. Cet homme de Galilée. Il est capable de te restaurer. Il est capable de te lever. Il est capable de te donner la joie. Il est capable de restaurer, de te rétablir et de rendre à la fortitude. Avec Josué, avec fortifie-toi et prends courage. Fortifie-toi et prends courage. Les firmes de Dieu. Aujourd'hui, je te dis, fortifie-toi et prends courage. Et la Bible dit. En de Bijbel zegt. Pierre et Jean. Petrus en Johannes gingen met hem binnen in de tempel. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde. Ta position. Uw positie. Et pour déterminer. Zal ervoor zorgen. Ta destinée. Hoe u zult beëindigen in uw eindbestemming. Le problème. Uw probleem. De position. En welke positie dat u heeft tegenover God. La Bible dit. De Bijbel zegt. Position de Daniel Nanzambe. De positie van Daniel en God. Had ervoor gezorgd dat de leeuwen hem niet konden eten. Position ya Shadrach, Meshach, Abednego. De positie van Shadrach, Meshach en Abednego. Bij God. Had ervoor gezorgd dat het vuur hun niet kon verbranden. De positie die u heeft in Christus zal uw positie de positie die u heeft bij God, dat zal ervoor zorgen dat u zal brengen naar een goede toekomst.
Alléluia. Amen. Moto abandé kozwa ba omon. De persoon die alleen ging bedelen. Ba omon ezatu. Geld. Ba ko peso ba miet. Ze kunnen u een munt Ba ko geld peso geven. farine. Misschien Ba ko peso ba meel. déchet, ya ba fruit. Of misschien een beetje Pour vruchten. survivre. Zodat je een beetje kan Mais leven. Nzamba na posa te yo aussi vivre. Maar de Heer wil niet dat je alleen gaat Nzamba na overleven. posa yo au vivre. Maar de Heer wil Au dat je vivre leeft. aujourd'hui. Dat je vandaag Au vivre leeft. demain. Morgen Et au leeft. vivre après-demain. En Et overmorgen leeft. témoigner Je zult la getuigen bonté de l'Éternel. van de Heer. Alles wat u zoekt is alleen om te overleven. U zoekt alleen maar om te overleven. Maar wat de Heer aan u zult geven, zoals verbazen de mensen die u een beetje gaven. Is het die persoon of is het niet die persoon? Ezangai. Jawel, het is ik. Mokakatani oyo. Ondanks de obstakels, ook al kom ik het daar leggen, voor Il y a la porte appelée la mer. de mooie poort. Et aujourd'hui, Dieu m'a visité. Maar vandaag heeft de Heer mij Et bezocht. il m'a donné ce qui était essentiel pour moi. En heeft mij gegeven wat ik nodig heb en wat belangrijk was voor mij. Donc, oui, ça essentiel pour nous. De Heer geeft wat nuttig is. We zullen nergens meer lezen waar hij terug is gegaan naar het voor zitten. Want het leven van dit persoon, hij begon te wandelen samen met de discipelen. Want hij heeft het belangrijkste ontvangen. Hij heeft ontvangen wat niemand kan geven. Kerk. We komen niet om materialen te zoeken in de kerk. Maar we komen zoeken wat het meest La nuttig is. personne de Jésus-Christ. Het persoon Jezus C'est Christus. lui qui est l'essentiel. Hij die het belangrijkste is. Hem moeten wij gaan zoeken. Wanneer we onze huizen laten. La personne de Jésus. We komen dan de persoon Na Christus kotala zoeken. akoute. Ik ga niet naast mij Na kijken. kotala voisin to Ik voisin ga de mijn ti. buur of buurvrouw Parce que kijken. problème oyo ngai naza na Het yango. probleem die ik heb. Eza problème oyo. Het is een probleem. Nzambe nde moto akomemela nga Dat God solution. alleen maar de oplossing kan Et la geven. Bible dit dans 11 pour clôturer. En de Bijbel zegt bij 11. Comme il ne quittait pas Pierre et Jean, tout le peuple étonné accourut vers eux au portique dit de Salomon. Parce qu'on a portique à Salomon. Dus bij de zeilenhoofd van Salomo. Het was daar waar alle stammen waren. Het is daar waar iedereen komt. Maar het is niet het poort die je brengt gelijk in de tempel. Maar het is een plek waar je brengt naar het hal. Voor het stom. Mensen die aan het verkopen waren. Bij het hal. Omdat ze niet het zonboot La hebben. porture de Salomon. Bij de zeilenhoofd van Salomo. Galerie située à l'entrée des parties du temple ouverte au nom juif. Portique, il y a Salomon. De deur van Salomo. Ezali galerie. Het was een hal. Située à l'entrée de la portique du temple ouverte au nom juif. Die tegenover was de deur van de Joden. Et ça place. Het was een plaats. Oyo ezali ya kofungwama. Wat open was. Pona moto nyonso. Voor ieder persoon. Persoon qui peut être juif. Dus het maakt niet uit of u een Jood bent of geen Jood. Le peuple pouvait rester. En iedereen kon daar Ou blijven marcher. of wandelen. Protégé du temps et de la chaleur du soleil. De tijd en de zon. Le portique de Salomon De poort van Salomo était d'un rare endroit was een aparte plek où Jésus s'est promené. waar Jezus kwam. Jean 10 et 23. Johannes 10, 23. Et Jésus s'est promené Jezus was daar dans le temple sous le portique de Salomon. bij de zuilenhoofd van Salomo. Et bien aimé dans le Seigneur, Geliefde, Salomon signifie Salomo betekent paisible. Paisible. Kimia. rust. Et représente ce qui doit régner quand l'église est réunie et unie. Hij die representeert hoe een kerk één moet zijn. Wanneer een kerk samenkomt met elkaar om de Heer te aanbidden. Elle doit être un lieu de paix, Het moet een plek zijn van rust. de repos Van rust. et d'ombrage
contre la chaleur de la vie. En een plek zijn waar de zon u niet lastig valt. Jésus est au milieu de l'église. Jezus is midden in de kerk. Quand celle-ci est ensemble à son nom. Want wij die samen zijn gekomen in zijn naam. Lui le prince de la paix. Hij de prins. De la paix. Van rust, vrede. Communiqua sa paix aux âmes perdues. Hij die communiceert zijn vrede aan mensen die het niet Battu, hebben. abattu. Mensen die verslagen zijn. Jésus-Christ, Jezus Christus, il est là hij is pour daar nous communiquer la paix. om ons rust te Et la communiceren. Bible déclare, En de Bijbel l'un des verklaart, apôtres 31, een van de apostelen, 9 9, vers l'Église 31. était en paix De kerk was in dans rust, in toute la vrede. Judée, Bij de deur van la Juda, Galilée, van Galilea, la Samarie, van et s'édifiant et marchant dans la crainte du Seigneur, En ze et woonden elle allemaal s'accroissait par la in het vrees. crainte In vrezen, de l'Éternel. in het vrees van God. Bien-aimés dans le Seigneur, Geliefde, Dieu God, qui nous a appelés, hij die ons heeft il nous a geroepen, appelés hij heeft ons pour geroepen rester om te sous blijven l'ombre onder et le chaleur de la vie. zodat de warmte van het leven, Le chaleur de la vie. het warmte Le van problème de la vie. de problemen van het On leven, doit se venir se reposer moeten we komen sous rusten l'ombre de lui, onder hem, le prince de la paix. onder hem, Le prince de la paix. de prins van het rust, Jésus-Christ de Nazareth, Jezus Christus van Nazareth, l'homme de de Galilée. man van Et Galilea. la Bible dit, De Bijbel zegt, na 12, 3, 12, bij 3:12, tellement Pierre a monnaie qui va se fixer, va trop regarder. omdat Petrus zag dat iedereen naar hem keek, C'est quoi, il a zongi sa peuple devant la personne qui le faut. wou hij alle mensen weer laten voor zorgen dat ze alleen keken naar de Heer. Pierre, voyant cela, dit au peuple, hommes israélites, pourquoi vous étonnez, vous, de cela? Pourquoi avez-vous les regards fixés sur nous, comme si c'était par notre propre puissance ou par notre piété que nous avions fait marcher cet homme? Pourquoi gardez-vous? Waarom Pourquoi blijven jullie fixez-vous kijken? les regards sur nous? Blijven jullie alleen naar Mais ons votre kijken? regard, Jullie et c'est ogen qu'il est à la fixer sur cet homme. moeten gericht zijn naar Pas sur Jezus, les hommes. niet bij de mens. Église, Kerk, Nzambe, God, oyo alingi yo, hij die van u on se houdt, retrouve lelo, u die hier na bent, oyo esika, in ons midden, alingi ete, hij wil regard na yo, dat u kijkt etala yo. alleen naar hem. Bien-aimés dans le Seigneur, Geliefde, nous prions beaucoup, we bidden heel mais nous veel, recevons peu. maar ontvangen heel weinig. Pourquoi? Waarom? Parce que nous prions mal. Want we bidden verkeerd. On prie pour des choses que nous possédons déjà. We bidden voor dingen die we al in bezit hebben. C'est impossible. Het is onmogelijk. Yango ozomona ezomumela. Dat ziet dat dit heel lang Te duurt. makambo oyo priaka mpo nango ozala yango. In realiteit, voor de dingen die u bidt, u heeft het al. Mwana na ngai koko prier lelo mpo na mandefu ekoya un jour après 10 ans. Mijn zoon kan nu bidden voor een baard, maar het kan pas misschien na 10 jaar Parce que eza komen. kati na ye. Want het zit in hem. nayebi ntango nazalaka mwana moke Ik weet toen ik nog klein was, nazwaki lame gilete ya papa na nga ik had de scheermes van mijn vader genomen. nake na miroir En ik ging voor de spiegel nazolongola mandefu en ik begon mijn baard weg te halen. ntango aboninga bando oseka nga Toen hij mij zag, begon hij te lachen. kasi ozoluka ngo Zoek je het? okolemba Je zal moe worden. parce que makambo ozoluka eza déjà Want de dingen die je zoekt zitten al in jou. alléluia bien aimé dans le Seigneur Geliefde, ce que nous cherchons wat dans la wij prière, zoeken in gebed, ce sont des choses que nous possédons er zijn dingen die we al hebben in ons. et on doit chercher la personne de We Jésus-Christ. moeten de persoon Jezus Christus zoeken. Yende mutu aza le prince de la paix. Hij die de prins is van vrede. Yende mutu aza tout pour nous. Hij die alles is voor ons. Tika makambo wana. Laat die andere dingen. Basheni prier ya koluka kaka kobala. Vasten en bidden alleen om te trouwen. Libala eza bien. Het huwelijk is goed. Mais oza déjà na mutu nzambe. Maar u heeft het al in u. Avec le temps, Met de tijd omona. zult u het zien met uw eigen ogen. Bato bapriya mpona libala ntango ozwa yango ayebi te makambo apriye mpona. Daarom mensen die zulke dingen ontvangen weten niet meer Appuie mes plus papa. hoe ze moeten bidden. Parce qu'ensuite, Want hij heeft ontvangen. yango na ndako koluka suite.
Wat ik heb gezocht, heb ik nu ontvangen. Wanneer u ontvangt, weet u niet meer voor wat u nog meer kunt bidden. En wanneer het moeilijk gaat worden, moet u weer terug naar de kerk komen. Ziet u hoe wij God nemen? De dingen die u zoekt, u heeft het al. Ik wil zoeken welke gebed de apostelen deden. In de ochtend en in de avond. Wat voor soort gebeden deden ze? Vroegen ze ook voor de zalving. Zelfs wij dienaren van God. Wanneer wij vasten, vaak is het voor zalving. Maar de zalving zit al in ons. Ik moet niet de zalving gaan zoeken. De probleem die we hebben, het is dat wij geconnecteerd moeten zijn. Als u in Gods aanwezigheid bent, alles zal wandelen hoe God het wil. Laat de Heer u zegenen. Wees gezegend. Wees gezegend. En wees gezegend. Ik applaudisseer voor dit evangelist en jullie applaudisseren voor Jezus. Ik ben de Jezus. We zullen bidden. Ik zal graag willen dat u opstaat waar u bent. In tussentijd Psalm 81. Ik vraag aan ons om op te staan om te bidden. Ik wacht tot u opstaat zodat ik kan beginnen. Psalm 81 vers 9. We staan met z'n allen op. Écoutez mon peuple, je t'avertirai, Israël, puisque tu m'as écouté, qui a au milieu de toi point de Dieu étranger. Ne te prosterne pas devant le Dieu étranger. Alors, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait monter comment? Des pays des Juifs. Ouvre ta bouche. Non, tu lis mal. Alors, ouvre ta bouche. C'est là que la seule chose que Dieu nous demande. Dus het enige wat God aan ons vraagt, is onze mond te openen. Zodat Hij het mond kan vervullen. Er zijn mensen die verlamd zijn. Peut-être ton mariage. Misschien uw huwelijk is verlamd. Maar de Heer zegt dat we onze mond moeten openen. Ouvrir la bouche. Mond openen is een manier om te bidden. Een manier om dingen te zeggen hoe ze zijn. De evangelist heeft gevraagd wat is het gebed van de apostelen. Apostel Paulus zei groei in de genade van God. En dat jullie groeien in de kennis van de Zoon van God. Geliefde, ik wil dat u uw mond opent. Heb honger. Ik heb u uit Egypte gehaald. Ik wil niet dat u vrienden God heb geen twijfels. Mais ouvre ta bouche. Maar open uw mond. Crois que moi je peux remplir. Geloof dat u kunt Crois que vervullen. moi je peux guérir cette maladie. Geloof dat u die ziekte kunt Crois que je peux te genezen. faire relever comme j'ai relevé cette infirme. Geloof dat hij mensen kan laten Ouvre la opstaan. bouche de ta foi. Open uw mond van geloof. Afin que je le remplisse. Zodat hij het kan vervullen. Dieu est prêt. God is in staat Pour te faire manger. om u te laten eten. Tu es affamé. U bent verhongerd. D'un enfant. U bent zwanger van De een la kind. guérison. Van genezing. Nzambe abika fungola boye. Maar de Heer zegt open alleen uw mond. Dans la méditerranée, la bataille on a prié dans le baga. Jésus. Wanneer ik mediteer zeg alleen Jezus. Jésus. Jezus. C'est comme si j'ai vraiment faim, j'ai devant Het mon is alsof Dieu. ik echt honger heb. Je dis Seigneur Jésus. Ik zeg Jezus.
Remplis ma bouche. Vervul mijn mond. Remplis mon cœur. Vervul mijn hart. Remplis ma vie. Vervul mijn leven. J'ai la famille. Ik heb honger. Il n'y a que toi qui peux me remplir. Alleen u kunt mij vervullen. Commence à dire à Dieu. Begin te spreken. Je me tiens devant toi. En zeg, ik sta Toi voor qui m'as u. fait monter U die mij heeft laten opstaan. dans la vie de péché. U die mij weghoudt Tu van m'as fait eeuwig sortir de zonde. l'Égypte de ma vie. Ik weghoudt in de Egypte J'ouvre van ma mijn leven. bouche. Ik open mijn mond. Remplis-moi. Vervul Comme mij. cet homme-là, Net als die man. il avait faim. Had honger. Bien-aimé, il demandait le monde, En hij vroeg le geld. fond des pauvres. Mais il n'a jamais été rassasié. Maar hij was nooit Je veux que tu vol. ouvres ta bouche. Ik wil graag dat uw mond opent. Ouvre ta bouche, dis quelque chose. Opent uw mond en Et zeg le iets. Seigneur va remplir ton En de cœur. Heer zal uw hart Prions dans le nom vervullen. de Jésus. Bid in de naam van Jezus. Peut-être il y a quelqu'un qui est malade dans ta famille. Misschien is er iemand die ziek is in uw familie. Peut-être il y a un trouble qui est dans ta famille. Misschien is er een wanorde in uw Et familie. Jésus est venu avec cette parole Maar Jezus is gekomen met pour zijn woord. t'encourager. Om u te bemoedigen. Seigneur, Jezus. j'ouvre ma bouche. Et tant que l'ange de cette assemblée, Père, Vader. j'ai besoin de manger la stabilité. Ik wil graag stabiliteit J'ai eten. besoin de manger la connaissance de vie de Dieu. Ik wil graag de kennis La hebben. vraie connaissance. De ware kennis. La plénitude de ta connaissance. J'ouvre ma bouche, Père, devant ton trône. Il n'y a que toi qui peux me donner une nourriture Er is alleen u die mij voeding kan geven. qui va épuiser ma famille. Voor mijn familie. Il n'y a que toi, Seigneur. Er is alleen u. Aide quelqu'un qui est dans cet endroit. Help iemand Aide quelqu'un qui est dans cet endroit. Help iemand in deze plek. Seigneur, que tu le remplisses. Vader, dat u hem kan vullen. Tu es Dieu. U bent God. Tu es Dieu. U bent God. Oh Jésus. En Jezus. Quand il pense dans sa vie, Wanneer hij denkt aan quand il pense dans sa zijn vie, wanneer hij denkt aan zijn quand il pense leven, dans sa vie, wanneer hij denkt aan zijn il y a des leven, fois il a besoin, il a la tristesse dans son cœur. soms heeft hij verdriet in zijn Pourquoi ma vie est hart. comme ça? Waarom is mijn Mais leven ce qui zo? m'étonne ici, Maar wat mij niet Dieu n'a pas verbaast, besoin. Donc il te demande seulement d'ouvrir la bouche. hij vraagt er alleen om je mond te Je lis openen. beaucoup de commentateurs par rapport à la bouche. Ik heb veel D'autres commentaar. gens ont dit c'est la prière. Velen hebben gezegd het is D'autres gebed. gens ont dit c'est la foi. Velen hebben gezegd het geloof. Ouvre ta foi. Open je Dis geloof. Jésus. Zeg Jezus, Rien n'est impossible niks is à onmogelijk. celui qui croit. Voor hem die Je gelooft. sais, Ik weet, ça a pris du temps. het neemt tijd. Mais aujourd'hui, Maar vandaag j'ouvre ma bouche open ik mijn pour te mond dire merci om u te zeggen pour la dank u guérison. voor de genezing. Merci Dank u pour la restauration. voor het herstelling. Merci Dank u pour tout ce que j'ai besoin. voor alles wat ik nodig heb. Jésus, merci. Jezus, dank u. Merci. Dank u. Merci Jésus. Dank u, Jezus. Parce que tu nous as déjà bénis Want u heeft ons al gezegend. de toutes sortes de bénédictions. Alle soorten zegeningen. Alors Jésus, j'ouvre ma bouche. Dus Jezus is open mijn Tu as mond. déjà dressé une table en face de mes ennemis. U heeft al een tafel voor Mais mijn j'ouvre vijanden ma gezet. bouche. Maar ik open mijn mond. Parce que tu es le bon berger. Want u bent mijn goede Je ne herder. sortirai pas ici Ik zal niet naar buiten gaan. avec ma famille, Naar mijn familie. avec ma faim. Je ne sortirai pas d'ici. Ik zal hier niet uitgaan. Mais je serai rempli. Maar ik zal vervuld Et zijn. je vais te remercier. En ik wil u bedanken. Seigneur, merci Dank u, Heer, pour cette bonne nourriture voor het goede que voedsel nous avons mangé. die wij hebben kunnen Et le nom de nuttigen. Jésus In de naam van Jezus, qui est au centre de nos vies. die in het midden van ons Il n'y a que leven is. toi, oh Dieu, Er is alleen qui u, peut faire Vader, au-delà die de ce que nous demandons dat wat wij et de vragen ce que nous imaginons. en dat wat wij Nous verbeelden. le croyons, Seigneur, Wij geloven que cet après-midi, dat deze il namiddag se passe quelque chose iets zal dans gebeuren la vie d'une in personne. het leven van Au een nom persoon. de Jésus. In de naam van Dieu Jezus. fait Jésus. Zeg Jezus. Dis Zeg Jésus. Jezus. Ah, tu ne le dis pas, Je bien-aimé. zegt het niet Il goed dit, à genoeg. mon geliefde. nom, les malades seront guéris. Hij zegt, in mijn naam zullen de À mon zieken nom, vous genezen. chasserez les démons. Il dit, Jésus. Zeg Jezus. Il dit, à mon nom, vous appellerez les choses qui n'existent pas. In mijn naam Dis zullen de zieken Jésus. roepen. Jezus. Il dit, vous direz à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi de la mer. Dis, Jésus. Jezus. Il dit, ce que vous lirez sur la terre sera lié au ciel. Il dit, Jésus. Jezus. Tu es le Dieu glorieux. Père, je bénis ton peuple. Ik zegen uw volk. Lorsque maintenant, oh Dieu, Dat nu, que nous arrivons à comprendre nu dat we kunnen begrijpen que seul toi, Jésus, dat het alleen u is. tu es le don parfait. Dat u de goede Heer bent.
Tu es le don parfait. De goede herder. Tu es le don parfait qui nous a été donné. Tu es l'absolu. Ons is gegeven. Tu es la vie. U bent het leven. Tu es le chemin. U bent de weg. Et tu es la solution. En u bent de oplossing. Merci Père. Dank u Vader. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Nous acclamons le nom de Jésus. Wij loven u. Alléluia. Amen. Est-ce que Zawana, Zijn wij hier? tu as appris quelque chose? Hebben jullie iets ontvangen? Je vois ici, il y a un communiqué qu'on m'a donné ici. Ik zie dat er een mededeling is. Si quelqu'un a mis quelque chose, une femme dans la toilette des femmes, Als er iemand iets in de wc van de dames heeft gezet, il doit les retirer. moeten jullie het gaan halen. Je vous dis, bien-aimés, souvent quand lorsque nous avons des problèmes à l'église, Vaak wanneer we problemen hebben in de kerk, c'est à cause de notre indiscipline. is het door een van onze discipelen. Vous ne savez pas quels sont les moments qu'on passe lorsque nous avons